Ik ben Loïc en ik ben zot van lokale producten. Ik ga op zoek naar top ingrediënten bij straffe producenten van bij ons. Maar hoe maak je nu echt lekker brood? Ik ben vandaag bij een ambachtelijke bakker in Antwerpen, Kenny. Hoe is het, jongen? Gelukkig. Ça va? Kun je ons een keer vertellen... Ik zie onder de bloem. Hoe dat je echt lekker brood maakt. Waar moet je op letten? Lekker brood maak je vooral door eigenlijk ambacht, pure bloem, simpel in de ingrediënten. Ja. Dus, en vooral veel tijd. Kunnen we dat een keer zien, hoe dat we van bloem naar een lekker brood gaan? Absoluut. We hebben nu al een deskje gedraaid. Kijk hoe. Dat is nu dus gewoon... Bloem, gist, zout en water. Vier ingrediënten. Wat moet hier nu mee gebeuren? Opbollen en dan laten rusten. Dat is het belangrijkste van het proces. Laat rusten. Dat is zoiets. Dat is al heel goed. Ja? Echt? Ah, jij doet dat met twee handen, jij. Oh, jong. Ik moet per nacht zo'n 200 broden opbollen, dus ik maak wel iets voor uitgaan natuurlijk. En nu laten we dat rusten voor toch wel makkelijk een uur. Dat rusten nu, dat gezegd, dat is eigenlijk... ons raasproces dat we gaan beginnen starten. Ik ben eigenlijk gekomen voor zo'n keigroot brood. Is dat hetzelfde deeg? Dat kan inderdaad hetzelfde deeg zijn, maar voor zo'n groot brood gaan we iets steviger deeg pakken. Hé, hey, dat zijn kastaars, hè? Dat zijn inderdaad de broden die je gevraagd had. Dus dat zijn de grote broden, 3 kilo. Je kunt wel een beetje van eten, hè? Inderdaad. Dus zoals je gevraagd hebt, gaan we die quote erop zetten. Do it with passion or not at all. En dan gaan we nu in de oven. Oké. Deze is natuurlijk een echte professionele bakkersoven. Inderdaad. Want de meeste mensen hebben dat thuis niet. Dat klopt. Deze is inderdaad een vloeroven, maar heel specifiek eigenlijk aan een bakkersoven is de stoomfunctie. Stoom. Inderdaad. Stoom is heel belangrijk eigenlijk voor de korst en ook gewoon voor de krokantigheid, de taaiheid van uw brood. Dat is een goede tip voor thuis als je betere korst wilt dan als je gewoonlijk bakt bij je thuis. Een beetje water toevoegen in je oven, zodat je wat stoom hebt. Inderdaad. Goed. En nu, 1,5 uur, hebben we nodig voor het brood te bakken. We zijn 1,5 uur verder. Gebakken brood. Top, hè. Wat een kastaar, jong. Hé, hey. Hoor even. Kenny, bedankt, man. Dat gaat echt perfect zijn voor met mijn maten te eten. Dat is graag gedaan.